de kopgroep zitten in de laatste kilometer. Passeren het rode vod. Betekent nog maar 1 kilometer richting de boom. Hier op Waterslei. Richting zometeen het verlossende bel voor die laatste ronde. De verschil zal nog altijd bedragen 10 seconden. We hebben dus zometeen nog 1 ronde te rijden. Dat betekent nog zo'n 25 kilometer te gaan in deze tweede etappe van de Junior Challenge hier op Waterslei. De mannen dus in de aanval, dat zijn de mannen die nog altijd die minimale voorsprong hebben van een tiental seconden. We gaan zo meteen bellen met nog 1 ronde te doen. Turend naar de bochten voor de passage hier op Waterslei. Dan gaan we zo meteen de mannen kunnen ontwaren. Weten dat zij dan nog 1 ronde hebben te rijden. De laatste ronde, final lap, dernier tour, ultimo giro. We gaan zo aan het laatste rondje beginnen met de mannen vooraan in de wedstrijd. Maar die voelen ondertussen de hete adem van het peloton. The bunch is gathering on the riders in the breakaway at this moment. They are almost together. Als we de mannen hier gaan naderen, zien we dat er de verschillende mannen de oversteek hebben gemaakt. De 5 zijn inmiddels 9 leiders geworden met de bel voor de laatste ronde. Onder aanvoering hier van de genoemde Duitser Moritz Maus. Met Mauser erbij, met Rigby erbij, met Kamstroep, met Ben Moore, met Kok, met Nielsen, Hoogwerf en ook natuurlijk daar Vrezen. Dan zijn de mannen die we hier passeren met nog 1 ronde te rijden. Joshua von Wettstein zat op 9-tal seconden van de leiderswedstrijd. 9 seconden als we hier kijken naar de Finse kampioen. Met daar Mika Prevene. En die zat op een kleine 15 seconden. Hier het peloton op 15 seconden is een beetje van de 9 mannen vooraan. 9 riders in the breakaway and we have a time gap of approximately 15 seconds with 1 more lap to do. We hebben nog 25 kilometer wedstrijd te rijden. Maar de mannen die hier passeren op afstand van die 9 leiders hebben nog 25 kilometer te doen. Dan kijken we hier naar het tweede groepje. Het tweede groepje dat hier gaat passeren. En die hebben dan ook nog 1 ronde te rijden. Gaan de mannen hier doorkomen en die zitten dan hier op een afstand van de 9 leiders. Tien leiders dus op dit moment met nog 1 ronde te doen.
Met dus Ben Morin, nummer 3. Op nummer 12 is het Fraser Oertel namens Cannibal Bahrein Victorious. Het rugnummer 41 is het Kamstroep Russell namens Giant Store. Het rugnummer 61 Moritz Maus. En ook het rugnummer 71 Monty Richby. Ook is daar inmiddels nog meer mannen bij aangesloten. Diverse mannen pakken dus de oversteek naar de teamleiders op dit moment.